Onbemande toestel bij de toekomst van de luchtmacht. Dit is de MQ-9 Reaper. De Nederlandse luchtmacht wil er 4 van hebben. In 2000 maakt ze stationeerd worden op de vliegbasis Ljout. 4 Reapers, aantal grondstations, mensen die dus zowel het systeem besturen, onderhoudspersoneel, als mensen die zo meteen verantwoordelijk zijn voor de data, het verspreiden van de data en het zorgen dat de data gereed is om door anderen gebruikt te worden. De piloot kan van grote afstand zo'n toestel besturen. Vanuit Ljout bijgelijks boven het Afrikaanse Mali. Dit is waar het allemaal gebeurt, het grondstation. Bedoeld om het vliegtuig wat uiteindelijk wereldwijd kan vliegen te besturen. Dus de vlieger niet meer aan boord, maar de vlieger in het grondstation op de grond. De luchtmacht wil graag onder de slag met deze drones, want ze zijn van groot belang bij operaties in het buitenland. Nederland heeft, merken we, steeds meer behoefte aan een verbetering in de informatiepositie. Want degene die de beste informatie heeft, heeft ook de meeste kans om uiteindelijk beter te weten hoe je het conflict of waar je een operatie waar je mee bezig bent in je voordeel te beslechten. In 2000 werden de Reapers stationeerd op Ljout. Dan hebben de eerste piloten de opleiding gewoon in Amerika. En dat betekent dat de toekomst van de vliegbasis Ljout dan voor langere tijd verzekerd is.